Goeien en welkom bij deze nieuwe aflevering van het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. En ons gastjoen is Hajo Apotheker. Hij is burgemeester van Zuidwest-Friesland, maar vooral prominent D66-lid. De formatie van het nieuwe kabinet wordt al haast een jaar hier en de irritatie daarover neemt stadig onttaan. De positie van D66 in dat nieuwe kabinet is een lastige niet. Wat bleef er ruim van de punten die Pechtold graag binnen wil, maar D66 net de volle van zijn principes inleveren. Welkom Hajo Apotheker bij u in het Politbureau. Het linkse D66 als enigste linkse partij met drie rugstere partijen. Is dat net een hol in de strop zetten? Nee, het is begonnen met het zogenaamde motorblok. CDA, VVD en D66. 71 zetels. Een stevige basis voor een verbreding om tot een meerderheid te komen. Toen is GroenLinks geprobeerd. Dat was ook getalsmatig beter geweest. Dat is een veel belangrijkere reden dan dat het links zou zijn. Maar bij 85 zetels, maar dat zou dat geweest zijn, was dat een mooi viertal. Maar ik zie het als een middenkabinet. Dus het framen wat nu gebeurt van een linkse partij, D66 is een progressieve partij. De drie echte linkse partijen die hebben niet mee willen doen. Die zijn gevraagd om mee te doen, maar dat is niet gebeurd. Dus D66 hoeft niet uit te leggen dat ze daar als enige progressieve partij zit. Het is wel de grootste progressieve beweging in Nederland. En ik ben blij dat die ook aan tafel zit. Maar je zullen meer concessies dan maken als wanneer het GroenLinks. Ja, dat hangt ervan af wat het motto, wat de kernagenda van dit kabinet wordt. Kijk, als je allemaal gaat praten over dat je grootvader gereformeerd synodaal was en de ander zegt mijn grootvader was vrijzinnig hervormd, dan komen we niet zo ver. Het gaat erom wat we nu vinden, wat de moderne Nederlander, het brede maatschappelijke midden, welke regering die zou moeten hebben. En dan zie ik dat de sociaal-economische agenda toch de belangrijkste is. En je kunt niet, als je eerst 3 andere pogingen hebt gedaan, zeggen dat je heel lang aan scherpschuiperij blijft doen. Dat moet ChristenUnie niet doen, dat moet CDA niet doen, dat moet de VVD niet doen, dat moet D66 ook niet doen. Je moet een agenda eerst, een rompagenda vormen, wat je nou echt wil samen. En ik zie dat dat gebeurt. Je doet het toch al, omdat de formatie duurt heel lang. Daarom. En die duurt niet lang omdat deze scherpslijperij er zou zijn, omdat we er lang over hebben gedaan dat bleek dat dit viertal het enige was die voor een normale meerderheid kan zorgen. Weliswaar een hele krappe. Het had dus getalsmatig was het veel beter geweest dat dat groter was. Maar het is gewoon niet gebeurd. Er zijn 3 dienstweigeraars aan de linkerkant geweest die niet mee wilden doen. En dat is hun goed recht. Maar deze mensen, deze partijen moeten nu een regering voor het land vormen. Dat wordt hoog tijd. Je zei het al meer Geert goed was dat GroenLinks in dit kabinet staat. Dat is net slagen. Maar het hier ideologisch voor D66 beter was, denk ik. Omdat je hem toch dichter bij elkaar zitten, D66 en GroenLinks, als D66 en de ChristenUnie bijvoorbeeld. Ja, nou sociaal-economisch is dat niet zo. Dan zie ik eerder nog dat de VVD dan zich heel scherp moet opstellen. Omdat ik denk dat langs de economische agenda, wat vinden we nou van het brede maatschappelijke midden? Of je nou individu bent als alleenstaande, of je hebt een gezin en Nieuwegein. Het CDA is een moderne gezinspartij geworden. Dat zijn ook de Harry van der Molens. En de VVD is al lang een brede volkspartij, want anders kon je niet de grootste van Nederland zijn. Dus ja, het gaat om 80% van de bevolking. Het CDA van Buma is natuurlijk net wat Harry van der Molen en Peter om vast in. Die verschoot toch wel naar rugs. Nou, heel soort vlakken. Vlechtelingen. Dat zullen we moeten zien. Kijk, die schoollezing. Het was zo dat het vluchtelingenakkoord er bijna was. Alleen GroenLinks kon op het nippertje toen dat niet accorderen. Dan denk ik, met ChristenUnie erbij en een minder scherpe opstelling, hoewel die gelukkig ook voor een breed asielbeleid zijn, moet dit nu kunnen lukken. Dus als je die scherpe punten eerst hebt, en ik heb een inschatting van Zalm dat hij heeft verzekerd dat dat in de eerste weken goed afgerond is. En dat het nu gaat om de sociaal-economische agenda en om de laatste gegevens van CBS en het Centraal Planbureau over de financiën van het land. En dan zijn we dus niet in een slechte de ethische positie. Zaken, want D66 heeft een aantal ethische zaken op politieke agenda zetten, het vrijwillig levenseinde. Dat zijn zaken dat maar de ChristenUnie en eigenlijk net met het CDA hoe te praten valt. Nou ja, dat mag je hem dus inleveren in alle gedachten. Nou, dat zegt u, maar dan moeten we pas zien wat het eindakkoord is. Je kunt ook zeggen, 80% van onze agenda gaat om het brede maatschappelijk midden. Daar komen we uit. Economie, arbeidshervorming, inkomensverdeling, belastingvernieuwing. En je kan ook daarnaast zeggen, nou we hebben een paar moeilijke onderwerpen. En daarvan zou je nog kunnen zeggen, we gaan niet de komende 4 jaar daar scherp slijpen. We proberen via de Tweede Kamer
met bijvoorbeeld vrijheid van stemmen daar een oplossing in te Denk je dat brengen. boek Je hoeft niet alles in een regeerakkoord vast te Denk je leggen. dat boek bedoelt? Ik heb daar geen inzage in. Ik ben niet insider dat ik weet of dat er buiten blijft of niet. Maar je kan het bedenken, want die 4 partijen die weten heel goed, er is nu niet een alternatief meer van een andere constructie. Dus zij moeten hier uitkomen. En die drang wordt gevoeld en je merkt het ook in de wandelgangen dat men er nu uit wil komen. Toch ben er een heel soort mensen uit jouw partij, Brinkhorst onder oren, die zei van ja, dit is net een gelukkig huwelijk. Hè? Dit is wat een moedje, een verstandshuwelijk. Het Fries nationalisme, zei Buma, in Brussel van D66. Ja. Hoe komt dat in vredesnaam bij elkaar? Hoe denk je er echt over? Ja, met alle respect voor het woord Fries nationalisme. Ik denk niet dat dat in de huidige onderhandelkamers een belangrijk woord is. Nee, met conservatisme en het binnenrug van Buma. Het gaat erom van de Partij van de Grenzen. Nee, maar het gaat CDA wil dat juist sluiten. Ja, maar uiteindelijk zitten daar 4 partijen. En de ChristenUnie die zal op een gegeven moment ook moeten zeggen, als wij mee willen blijven doen. Ja, we hebben 5 zetels. En D66 heeft 19 en CDA 14. En de VVD en D66, dat is natuurlijk ook een sociaal-liberale combinatie die economische agenda graag wil doen met CDA en ChristenUnie. Dat zie ik gebeuren. En dan zullen je dus over die andere onderwerpen. Moet je gewoon verstandige compromissen maken. Nog 1 onderwerp erbij pakken dan. Het referendum. Een kroonjuweel van D66. Het is van de baan. Ja, maar dat is een onderwerp wat niet zwaar is ingebracht door de huidige onderhandelaars. Dat is wel belangrijk voor D66? Ja, maar er zijn natuurlijk talloze mogelijkheden om op lokaal niveau referenda te doen. We hebben ze ook gehad, hè, Europa. Dus dat kan allemaal nu al op een bepaalde manier. En ook daarvoor geldt, als je geen meerderheid hebt en er is 1 partij die 1 ding heel belangrijk vindt, die moet heel lang nadenken om dat heel lang te willen uitspelen. En als de anderen dan op andere onderwerpen ook proceswater bij de wijn doen, door of het nu niet hard te willen vastleggen. Je moet vermiellen. Als D66. Nee, het gaat daar helemaal niet. Want ik denk dat de centrale as op de economische agenda, die is D66, CDA en ChristenUnie. En daar moet de VVD veel meer op zijn tellen passen. Want het brede maatschappelijke midden krijgt een kabinet. En dat bestaat nu uit deze 4 onderhandelende partijen. En die willen tussen 30.000 en 80.000 bruto inkomen willen ze goede dingen doen voor de moderne Nederlander die in moderne gezinnen en in de Randstad woont waar werk en op het platteland waar veel mensen gelukkig forens kunnen zijn. En die combinatie zie ik groeien en je hoort ook geluiden dat dat er nu aan zit te komen. Eventjes naar jezelf. Je bent burgemeester van Zuidwest-Friesland. Dat ben je nog tot december. Tot 1 januari. Tot 1 januari. Tot culturele december. Ja, dan poets je de plaat. Stel je weer vregen voor een rol in dat kabinet. Zou je dat nog eens willen? Nee, want dat is totaal niet aan de orde natuurlijk. Dat heb ik 20 jaar geleden gedaan. Ja. Zo hoort ze in de partij. En dan zou ik... dat is iets anders. Ja, zou je dat wel willen? Nou nee, niet als fulltime job. Ik ben hier ook wel bezig. Wij hadden zaterdag een bestuurdersbijeenkomst waar het gaat om burgemeestersbenoemingen, het recruteren van talentvolle mensen om bestuurder op lokaal niveau te kunnen worden. Dat heb ik altijd gedaan en dat zal ik ook wel blijven doen. Alleen de leuke dingen. Ja. Nou, de belangrijke dingen. Want het lokaal bestuur, uiteindelijk gaat het erom dat een gezin en een burger, die wil gewoon goede mensen op het gemeentehuis aan het werk zien. Dat heb ik 30 jaar lang mogen meemaken. En dat was heel mooi om daar onderdeel van uit te maken. Laten we eens even zien hoe dus cartoonist Gerco van Beek zucht, Neuhaio apotheker en de formage. Ja, dat hier hem. Tegen dank hij optekenen voor de komst naar de studio. Johan Huuskacht op de but hebben we het. Dus ik hoop dat je jonken de tijd die je daar erop brengen. Ik beschikbaar blijven worden voor het publiek bureau. Het is centraal in Friesland en ik laat me graag uitnodigen. Oké. Dan zijn we hier in deze aflevering van het Politbureau. Het programma in de Nijweek. Een man die vanzelfs werd. Bedankt voor het chat. Nog een mooie jong.